Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Verhuisshop Schagen en Vema Autoverhuur. Alles voor een zorgeloze verhuizing. Op Hemelvaartsdag zijn de meeste mensen vrij, want binnen het christelijk geloof wordt herdacht dat Jezus Christus 39 dagen na zijn opstanding is opgevaren naar God, zijn Vader in de hemel. Maar kennen we allemaal de betekenis van Hemelvaartsdag nog wel? Wij van Straatpraat vragen het op de markt in Callantsoog. Volgens mij is het iets met Jezus natuurlijk, maar was hij niet opgestaan? Ja, hij is opgestaan uit zijn graf, dus... Een beetje weet ik. En ik weet dat een heleboel mensen gaan dauwtrappen 's morgens vroeg. Dus ja, dat is wat ik ervan weet. Nee. Het schiet me niet zo gauw te winnen. Daar kennen we niks van. Het is voor ons een hele drukke dag. Dat is een katholieke dag. Ja, was het? Nee, ik weet het echt niet meer. Was het niet Maria Lichtmis? Nee, dat was weer wat anders zeker. Ik weet het niet. Oh, wat dom, hè? De Maria ten hemelopneming. Of hemelvaartsdag. Ja. Ik heb het wel geweten, maar helaas, ik ben ook geen 18 meer. Toen Maria naar de hemel, of Maria ten hemel opging. Het is na Pasen, opstanding. Hemelvaart, ja, dat is zoveel weken na Pasen. En dat is, moet ik heel even denken. Help even. Nou, naar boven ging Jezus Christus. Oh, ja, zie je het, opstanding, ja. Nou, toch nog iets van blijven hangen, hè, van ons katholieke geloof. Oh, erg, ik ben katholiek. Nee, heb ik ook nooit geweten, dus nee. Ik schaam me een beetje, ik weet het niet meer zo precies. Christus gaat naar de hemel, ja. Ja. Oh ja, dat is een gelovig iets, toch? Ik niet. Echt niet. Oeh, nee, dat durf ik niet met zekerheid te zeggen. Erg eigenlijk, hè? Nee, daar moet een handel gebeuren, dat weet ik wel. Nee, ik meen dat het is dat Jezus gekruisigd werd... Dat hij de hemelen ging.